fabriek, we gaan de teeldak opzetten. Maar gaan we gewoon het dak schoon krijgen. Dus klaar is op te beginnen, het dak uit die geval. Dus we die kleine, nou, je gaat maar één keer alles afbouwen. En ik wil maar het teeldak hebben, dan kom ons in een complex. En ze zullen weten. Bij mensen zullen dan zien nu, ons speciaal meer rabo weg te week per dag. Vandaag het dus concentreren niet om het dak schoon te krijgen. Dat ons kan, we gaan een week aan die structuur voor die hout en die tiles. Wat hij zou